Dit is onze mascotte. Een tijd lang ging het niet zo goed met onze harmonie. Leden gingen weg en er kwamen steeds geen nieuwe leden bij. Toen we echter in 1984 promoveerden naar de tweede afdeling, dachten we, het gaat de goede kant uit. Maar niets was minder waar. Want een korte tijd daarna verliet onze dirigent ons korps. Wij zaten in zak en as. Totdat Geert aan de horizon verscheen. Geert Jacobs speelde het klaar dat wij binnen een jaar en Limburgs en landskampioen werden. Wij willen Geert hiervoor van harte feliciteren en heel veel bedanken. Ook zijn vrouw Anjo willen we bedanken voor alle uren dat ze Geert voor ons heeft moeten missen. Als blijk van onze sympathie en waardering willen we Geert een muziekstuk aanbieden. Het stuk heet Once Upon a Time in the West van Ennio Morricone, wat Geert zijn lievelingsstuk is. Geert, nogmaals onze hartelijke dank en heel veel gefeliciteerd. Een beter succes hadden we in het jaar van het eeuwfeest niet kunnen toewensen. Bedankt. dat waren ze dan, hè? Ja, dat waren ze. Hoe krijg je dat nou voor elkaar om een harmonie, nou ja, van helemaal niks, omhoog te tillen weer? Ja, helemaal niks. Ja.
Dat was het nog ook weer niet, hè. Maar ja, heel hard werken. Jezelf ook als dirigent heel erg veel geven. Dat merken ze dan ook. Dan gaan ze zelf natuurlijk ook harder werken. En dat heeft tot dit resultaat geleid. Je bent er trots op, hè? Ik ben er heel trots op, ja. Maar dat mag ook wel. Ja, natuurlijk. Wat zijn ze nou precies geworden? En ze zijn nou kampioen in de tweede afdeling sectie harmonie. Nederlands kampioen. Tweede sectie? Ja. Wanneer komt de eerste sectie dan? De eerste sectie, over een paar jaar misschien. Ja. Komen ze vaak op oefenavonden en zo? Nou, ze repeteren normaal 1 keer in de week. Donderdagavond. Maar uiteraard voor het concours en voor het kampioenschap... daar hebben die repetities uiteraard iets op moeten voeren om zo'n resultaat te bereiken natuurlijk. Voor het kampioenschap de laatste 14 dagen hebben we bijna volop gerepeteerd. Bijna iedere avond. En worden ze nog beter? Het wordt nog beter, ja. Dus dan bent u ook nog minder thuis, hè? Ja, dat klopt, ja.